Maandagavond brak de brand door in een leegstaand showgebouw in Wessem. De brandweer scholde al meteen flink op, omdat men bang was dat er mogelijk asbestvrij zou komen. In het pand is een tijd lang de Wijnbergschool gevestigd geweest, maar het gebouw sting al een tijdje leeg. Het gebouw was met planken dichtgetimmerd en voor de brandweermensen was het niet veilig om het pand te betreden. Daarom werden met man en macht geprobeerd om de brand van buitenaf te bestrijden. Even voor 8:30 kwam de brandweer met spoed aan bij de school aan de Tornerweg in Wessem. En al snel was duidelijk dat het een lastige klus voor de brandweer zou worden. Bij de brand kwam veel rook vrij en die trok recht over het dorp. De brandweer had metingen verricht en buurtbewoners werden gewaarschuwd om ramen en deuren gesloten te houden. Men was bang dat er mogelijk asbestvrij zou komen, maar al snel bleek dat bij een vorige renovatie de asbestplaten al waren vervangen. Rook is echter ook schadelijk en daarom werden inwoners van Wessem en het even verderop gelegen Panheel toch verzocht om ramen en deuren gesloten te houden. Pas rond middernacht, ruim 3 uur nadat de brand was uitgebroken, kon het zijn brandmeesterwerk gegeven. Het nablussen heeft nog tot diep in de nacht geduurd en de brandweer is op dinsdag nog meerdere malen ter plaatse geweest, omdat het vuur toch nog bleek na te smeulen. Het showgebouw is zwaar beschadigd geraakt door de brand, het dak is op verschillende plaatsen ingestort en mogelijk dat het hele gebouw moet worden gesloopt.